Duurzaamheid is hot. Iedereen wil duurzamer, zuiniger en groener. Ook de bouwbranche en daaraan gelieerde bedrijven zijn druk bezig met een duurzame toekomst. Dinsdag vond bij Bouma Jansen de derde bijeenkomst plaats van Peel en Maas verduurzaamd. Dit initiatief is opgestart vanuit de Lighthouse Groep. Directies van bouwgerelateerde bedrijven uit de regio Venray bekrachtigden na een rondleiding bij Bouma Jansen in een convenant hun plannen om een bijdrage te leveren aan de verduurzaming van de regio. Ja, inderdaad. Vandaag het convenant ondertekend waarin wij met een groot aantal bedrijven van de regio Peel en Maas hier in Venray een convenant ondertekenen waarin wij vastleggen, afspreken dat wij de komende jaren individueel als bedrijf, maar ook als groep stappen gaan zetten die veranderingen brengen binnen ons MVO-traject. Niet alleen over milieu hebben we het dan, maar MVO is veel meer. Hè? People, Planet, Profit. Dan gaat het erover, wat doen we met de winst? Kunnen we een beetje delen met z'n allen? Kunnen we zorgen dat maatschappelijke doelen ook gesteund worden? Maar ook de planeet, wat doen we met milieu, met afval, met energie? En uiteindelijk ook met de mensen, ons maatschappelijk kapitaal. Hoe gaan wij om met mensen aan de onderkant van de arbeidsmarkt? Hoe gaan wij om met mensen die uitdreigen te vallen? Hoe gaan we om met het meer betrokken zijn met de mensen die bij ons werken? Om te zorgen dat ze ook leuk en lekker kunnen werken. Tot de deelnemers behoren onder meer de Venrayse bedrijven Bouma Jansen, XBI, Raadsbouw, Manders Totaal, Jansen Venray Stucadoors en Gebroeders Jansen Dakbedekkingen. De deelnemers leren van elkaar. We leren niet alleen van elkaar, maar het heeft ook echt een olievlekwerking. We hebben als bedrijf bijvoorbeeld in onze ISO-certificering opgenomen dat wij leveranciers beoordelen op hun MVO-beleid. En dan blijkt dat een van onze grootste leveranciers heel veel doet, maar geen beleid heeft. En nu dwingen we hem eigenlijk om daar ook over na te denken, zoals wij in beginsel 5 jaar geleden ook gedwongen werden door allerlei overheden of semi-overheden die ons dwongen om na te denken, om mee te mogen doen met aanbestedingen. Duurzaamheid wordt een steeds belangrijker onderdeel van het beleid van bedrijven, ook bij aanbestedingen. Absoluut, en zo hoort het ook. Want je kunt het niet maar neerleggen bij de overheid of bij een gemeente. Wij moeten als bedrijfsleven hier de kartrekker in zijn. De gemeente Venray juicht initiatief van de ondernemers toe. Wij hebben als Venray ook de goede hoop dat ook bedrijven daarin het goede voorbeeld nemen. Nou, de Lighthouse Groep heeft in samenwerking met een heleboel bouwgerelateerde bedrijven denk ik een hele mooie stap gezet door vandaag een convenant te tekenen. Want juist die bedrijven in het Venrayse, dat zijn toch de grote energieverbruikers. Nou, als zij hierin het goede voorbeeld geven, dan hoop ik dat dat ook een inspiratie mag zijn voor andere bedrijven. 2/3 van het energieverbruik zo ongeveer wordt ingenomen door de bedrijven. Nou, daarin hebben we de ambitie uitgesproken om in 2030, hebben we in ieder geval de goede hoop, dat 50% van al onze bedrijven ook verbetertrajecten hebben ingezet op het gebied van duurzaamheid. En eigenlijk ook hebben de hoop dat ook zij hun energieverbruik drastisch verlaagd hebben.